In dit filmpje wil ik jullie iets meer vertellen over threadless sieraden, oftewel sieraden zonder schroefdraad. Dit is een superhandig systeem, vandaar dat ook veel professionele piercingstudio's hiermee werken. En ik zal je uitleggen waarom het precies zo handig is. Om dat te doen ga ik even uitleggen waar het sieraad allemaal uit bestaat, zodat je een iets beter idee kunt krijgen. Hier zo zie je het topje. Dit is de voorkant, wat je uiteindelijk ook ziet als je de piercing draagt. Daaraan vast zit een pinnetje. Dit is het gedeelte dat eigenlijk in het staafje gaat. En dat is degene die je hier zo ziet liggen. Er zijn verschillende soorten staafjes. Om het makkelijk te houden gebruik ik gewoon de naam staafjes. Maar dat kan bijvoorbeeld een labret staafje zijn, zoals je hier zo ziet liggen. Of een recht staafje, maar het kan ook een gebogen staafje zijn. Of een circulaire wawel. Eigenlijk alles waar je de verschillende topjes in kunt doen. En om te laten zien hoe het werkt, zal ik het even showen. Want wat je gaat doen is eigenlijk, even kijken of ik een mooi beeld krijg voor jullie. Je ziet hier zo het pinnetje en het staafje. En als je dit pinnetje in het staafje zou doen, op deze manier, dan zit hij niet stevig vast. Dan kun je hem zo uithalen. Dus de truc is om hem een klein beetje om te buigen. En dat doe je eigenlijk om op ongeveer 1/3 of tot de helft, om daar een klein knikje in te maken. En dat kan door middel van het staafje. Dus ik doe hem een klein beetje erin en ik geef hem eigenlijk een tikje naar onder. Als ik hem er dan uithaal, dan zie je dat er een heel klein stukje gebogen is. Als dit is gebeurd, dan doe ik hem er terug in en dan merk ik, nou, hij geeft wel iets van tegendruk, maar niet heel veel. En we willen hem natuurlijk niet verliezen, dus ik ga het nog ietsjes verder doen. Dus ik doe hem er weer terug in, ik geef hem iets meer een tikje. En nu zie je ook dat hij nog iets verder gebogen is. En dan probeer ik het nog een keer. Nu merk ik van, oh, hij geeft wat tegendruk. En nu kan ik hem er mooi in drukken. Het is slim om dit stapje voor stapje te doen. Net zoals ik net deed, eerst gewoon een heel klein tikje. En dan kijken of dat hij erin gaat. Geeft hij geen of heel weinig tegendruk, dan is het slim om hem nog een beetje verder een knikje te geven. Het kan gebeuren dat je hem bijvoorbeeld iets te strak hebt gedaan. Dat zou kunnen als je hem nog een stukje verder buigt. Nu is hij nog iets verder gebogen. En als ik nou probeer om hem erin te doen, dan merk ik, ik ben veel kracht aan het geven. Maar hij gaat er wel in, maar hij komt niet helemaal passend te zitten. Ga er niet koste wat kost doorduwen. Zeker niet als je een topje hebt dat niet rond is of zo. Maar haal hem gewoon eventjes ietsjes verder terug eruit. En buig hem dan weer een stukje omhoog. Op die manier haal je het knikje er wat meer uit en dan zul je merken dat hij weer wat makkelijker gaat. Ik buig hem weer heel eventjes terug, zodat hij gewoon op een goede, ja, goed formaat zit. En als je hem eruit wil halen, dan werkt het eigenlijk ook makkelijk. Je pakt het achterkantje vast en het topje kun je er eigenlijk gewoon weer uittrekken. Het kan zijn dat hij redelijk vast zit, een beetje afhankelijk van hoe ver je het pinnetje hebt gebogen. En het is altijd belangrijk, zowel met het erin doen als met het eruit halen, dat je hem met twee vingers vastpakt. Dus zeker ook met het erin doen, ga hem niet zo met één vinger proberen erin te duwen, want dan heb je kans dat je ongelijke druk geeft en dat het pinnetje juist weer verder gaat buigen. Dus ook met het eruit halen pak je hem met twee vingers vast, je zet wat kracht en je trekt hem er zo uit. En hetzelfde is ook bij dit sieraadje. Ook al heeft hij een recht staafje, het werkt op precies dezelfde manier. Om hem eruit te halen geef ik wat druk. En ik merkte dat deze al wat steviger zat. Je ziet dat er ook wel een redelijke knik in zit. Dat is ook om te zorgen dat hij gewoon mooi blijft zitten. En stel je wil hem er weer in doen, pak hem weer met twee vingers vast. Doe hem er een beetje terug in. En zorg dat je weer gelijke druk geeft, zodat hij er terug in kan gaan. Ik weet niet of dat je het op het filmpje hoorde, maar in het echt hoorde je hem ook een beetje erin schrapen. En dan weet je eigenlijk dat hij ook wat tegendruk heeft gegeven. En dat is de manier hoe deze sieraden vastgezet worden. Dus dat is ook wat je wil hebben. Ik merk nou ook als ik eraan trek, deze kant gaat wel makkelijker los. Die doe ik er terug in. Zo. En deze kant, als ik deze probeer, die zit gewoon lekker goed stevig vast. Om deze weer wat strakker te doen is eigenlijk hetzelfde. Je haalt hem eruit. Je doet hem weer 1/3 tot ongeveer de helft erin. Geeft hem een klein tikje naar beneden, zodat er weer wat meer buiging in komt. En nu merk ik ook dat hij wat meer kracht nodig heeft. Dat is eigenlijk de manier hoe deze sieraden werken.
De belangrijkste dingen om op te letten. Er zijn verschillende materialen van sieraden. Nou zijn deze gemaakt van titanium. Maar je hebt soms ook verschil als je het uiteinde hebt, het topje. De pinnetjes kunnen ook gemaakt zijn van verschillende materialen. Deze zijn van titanium. Titanium is een best wel sterk materiaal. Maar het kan bijvoorbeeld zijn dat je een gouden topje hebt en dat het pinnetje ook van goud is. Goud is wat zachter dan titanium en het is niet dat het slecht is om die te dragen, maar het is wel belangrijk om daar wat voorzichtiger mee te zijn. Dus om echt kleine stukje bij beetje aan te passen en te kijken van zit die stevig genoeg of heeft die nog wat corrigering nodig. Veel plezier met je sieraden. Succes ermee!